Kamp ingaan. En die tijd die heb ik dus ook aan u doorgegeven. En dikke 30 minuten had hij dus nodig vorig jaar bij de wedstrijd in Drachten. 30 minuten 42 seconden, dames en heren. En deze jongman die verraste vriend en vijand door vorig jaar punt 1 bij de oudejaarsloop. Dat was inmiddels anderhalf jaar geleden bij de oudejaarsloop daar net onder de 1 uur en 10 minuten te duiken. En we zagen hem dan een paar weken later bij de loop van Egmond aan de Zee. Bij de halve marathon van Le Champion. Daar kwam hij dan tot een tijd van 1 uur 6 minuten en 59 seconden. En als je dan dacht dat Kamminga zijn kruid had verschoten, dan had je het mis van een paar weken later. 30:42 op de 10. Ook zijn snelste tijd van vorig jaar. 30:42. En dan.